Het viel haast als een squalreiske. Een bus vol molie dit haar alle jaar de egen uitjoggen. Zo'n 50 man binnen op de passedij. En dat vernuvet Major Kistenbeek net. Deze oefening heeft heel veel aantrekkingskracht op media. Internationale media van andere landen die ook nu deelnemen. Luchtvaartmedia, maar onze eigen regionale media, maar ook landelijke media. Dus dan kom je al snel op een grote groep. De bus brengt de journalisten, waarvan 99% man, eerst naar een hangar. Daar zit een Amerikaans gevechtsvliegtuig, de F-15. Major-generaal Volmechke weet er alles over te vertellen en poseert daarna van wat stoere foto's. Daarna gaat de hele stoet terug naar de presentatie van Frisian Flag. Hierbij vallen een soort vaktermen. En deze twee mannen begrijpen ze alle jaar. Tom Gibbons en Kevin Wills. Ze zijn speciaal oervlijn uit Engeland. Ze werken voor een website over vliegtuigen. I came across for 2 days to see the activities here at Frisian Flag at Leeuwarden. It's quite unique in Europe nowadays, and to see this cooperation between all the European, British and American forces, it makes it definitely worthwhile visiting Frisian Flag. Dan het moment dat elke nien op wachten had. De camera's staan aan en de vliegtuigen razen voorbij. Het eindresultaat van het journalistieke werk zal de hele vrouw te zien wijzen.